En als ze nou shippen dat het niet mag weten, laat maar zeggen, vreemd gaan, is dat ook shippen? Hoezo? Wilt u dat weten? Dus first day, first day. Hallo allemaal, mijn naam is Rutger en vandaag ben ik te gast samen met Denise bij... Oma! Oma Miep inderdaad! Hallo jongens, mensen allemaal en vrienden en vriendinnen. Ik vind het weer zo leuk dat ik hier op de film mag. Maar, oh een beramp, mijn haar. Ik ga morgen pas naar de kapper en nu mijn haar. Maar ja, vooruit. Oh, je ziet er fantastisch uit. Dankjewel. Vandaag gaan we de 10 vertaal challenge doen. En misschien kan Denise even uitleggen wat de bedoeling is. Nou, jullie kennen het tv-programma 10 vertaal wel. Dat betekent dat je een 10 kan halen voor je taal. En dat gaan wij vandaag ook doen. Oma die heeft wat oud-Hollandse woorden verzameld. Die gaat ze zo meteen aan ons vragen. En wij hebben op onze beurt moderne woorden verzameld. Mm-hmm. En die gaat oma proberen te leggen. Dus. Ja. Oh. Dus laten we maar gaan beginnen. Het eerste woord heet pleeduiken. Een pleeduiker? Ja, pleeduiker. Nou, daar heb ik nou nooit van gehoord. Ik denk een wc-borstel. Ja, dat zou kunnen. Of een drol. Nee, een drol, een pleeduiker. Wat dan? Een pleeduiker. Een soort wc-eend of zo? Een soort nee, schoon. Nee. Een loodgieter. Een loodgieter. Oh! Het eerste woord voor u, oma, is Snapchat. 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 Snap. Nou, ik denk iets van ettersoep. Iets wat niet goed is. Nou, ja maar hoor. Snapchat. En het tweede woord is chat. Chat. Ja. Chat. Is het niet goed consumeren? Ik weet het niet. Nee, oma, kijk, het is een chatprogramma voor op je iPhone wat ik nu aan het doen ben. Want ik ben tegenwoordig aan het Snapchat vloggen op Veurtjes, weet ik. Zwaai maar. Zo, zwaaien? Dat is Snapchat, dus. Oh, nou zeg. Nooit van gehoord. Weer wat geleerd. Nooit te oud om te leren. Het volgende woord is swag. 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 Goed. Maar, misschien moet je het een paar keer zeggen. Ja, swag. Goed. Goed. Geweldig. Ja. Geweldig. Goed. Wel, ik zal even een hint geven. Soms staat er in een comment over u. Oma Miep heeft swag. Gagisme. Ja, het is eigenlijk, ja, nou, ik vind dat het, ik reken het goed, want het is eigenlijk een combinatie van alles. Als je cool bent, als je stijl hebt, dan heb je swag. Oh, ja. Wie heeft dat gemaild? Nou, de kijkers hebben dat gezegd over u. Dat is goed zo, goed zo. Oma krijgt nog capsules. Nou, de volgende oma, en ik denk dat u misschien wel weet wat het is. Facebook. Facebook. Ja, natuurlijk. Ja, daar zit ik ook op. Facebook, nou wat is... Facebook? Nou, dat je contact hebt met andere mensen op de computer. Ah, oké. Okay. Ja. Facebook op de computer. Je foto's, ja. Je geheimen, maar ja... Dat is de geheimen niet, want dat kan eigenlijk iedereen dan. Dat moet je niet doen. Dat moet je niet doen, hoor, jongens. Geen geheimen blootgeven. Want het is altijd... Iemand kan het zien, moet je bedenken. Vlooienvanger. Een vlooienvanger. Misschien een vuilnisman? Ja, of niet toedoenende feiten dat hij die... Nee. Die van een mug een olifant maakt, iemand. Nee. Oh. Misschien is het iemand die op koopjes jaagt. Nou, je bent dichtbij. Het is allemaal wel... Gierig goed. Iemand. Gierigheid, ja. Echt? Ja. Oh, yes! Ja. Wow, we hebben een punt. Ja. Een vlooienvanger. Dit is een term. Term? YOLO. Yo-yo? Nee. YOLO. Ja, jongens, ik ben een beetje doof. YOLO. Ja, YOLO. YOLO-li, YOLO-la, YOLO-li, YOLO-la. YOLO, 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 YOLO. Iets grappigs. Het is meer een mentaliteit dat je denkt, YOLO. YOLO. Het moet nou eenmaal. Nou, eenmaal, daar zit u wel heel goed. Hoe vaak leef je maar? Eén keer in je leven. Ja. Ja, dus het is YOLO betekent van... Je leeft maar één keer. Je leeft maar één keer, dus ja. Het maakt niet uit, ik doe het gewoon. Oh ja. Dat betekent YOLO. Oh.
Je leeft maar één keer, ja. Dus straks kan u dat tegen opa zeggen, hè? Als u zegt, laten we patat eten vanavond. En dan zegt opa, nee, ik wil een beetje iets gezond. En dan zeg je gewoon... YOLO. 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 Ja, YOLO. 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 Ja, dat ga ik zeggen. Ik schrijf het even op. Oh. YOLO. Wat is shippen? Shippen. Shippen. Nee, ja? Shippen. Shippen. Het is eigenlijk Engels woord, shippen. Ja, ik heb ervan gehoord. Shippen. Shippen, ja, het heeft met de computer te maken. Klopt dat? Nee, ik word altijd met iedereen geshipped, maar met wie ik op de foto ga, daarmee word ik geshipped. Met mij vaak? Ja, ook. Oh, dan ben je bekend. Dat mensen denken van, oh, ik ship hun. Oh, dus ze hem leuk vinden. Ja, ja, leuk bij elkaar passen. Ja, ja, dat je denkt van, hé, hey, ik vind dat jullie... Bij elkaar passen. Ja. En jullie hetzelfde. Ik ship jullie. Oh. Ja, ja, dat is het. Oh, leuk weer. Ja, leuk. Dus ik ben met opa geshipped. Ja. Ja, je wordt met opa geshipped. Ja. Leuk. Oh, kijk, dan is hij geshipped daar. Oeh. En als ze nou shippen dat het niet mag weten, laat maar zeggen, vreemd gaan, is dat ook shippen? Hoezo? Wilt u dat weten? Nou ja, wat moet ik dan zeggen? Als ik zie dat de buurman met de andere buur... Nou, dan is er shipbreuk, schipbreuk. Oh, schipbreuk. Hoe is het schipbreuk? Een zinkend schip. Een zinkend schip, oh ja. Ja. Dit is echt iets van de laatste tijd, oma. Oh. Maar wat is B, als je zegt B over iemand? Over iets of iemand. Oh, B. Het is eigenlijk een afkorting. B. Nou, ik weet het niet. Nou, het betekent before anyone else. En je ziet iemand die je leuk vindt. Ja, dan is het van, ik zag hem als eerste B. Zo, ja. Oh ja, dan zeg ik B, ik ga proberen daarmee uit te gaan. Ja. Spannend. Ja. Ja, dat is B. Ja, leuk. Leuk, weer wat geroep. Want iemand die dat niet weet, dus als ik naast opa loop en denk, oh wat aardig, dan zeg ik B en dan zegt hij wat zeg ik. Oh nee, opa helemaal. Oh nee, nee, ik zeg het dan. Dan kunt u stiekem gewoon B. En dan kunt u gewoon tegen mensen van onze leeftijd kunt u gewoon B zeggen. Die weten wat het betekent. Ja. En opa heeft geen idee. Nee, leuk, leuk. Het volgende woord, oma, is fanaccount. Fanaccount. Account is... Yeah. Account, ja, dat is iets van kantoor. Fans, dat weet je, die vinden iemand helemaal leuk. Ja, fans. Ja. Dus wat zouden ze dan met een fanaccount doen? Noteren. Bijvoorbeeld een Twitter fanaccount. Nou, wat ze leuk vinden. Aan diegene. Van diegene, ja. Ja. Ja, zo, daar kom ik eruit. Ja, maar waarom ik dit woord vraag? Laatst zat ik op Twitter en toen kreeg ik ineens allemaal tweets van een fanaccount. En moet je eens kijken. Lees maar voor. Oma Miep Frans. Oma Miep Fans. Oma Miep Fans. Oh, Fans, ja. Kijk, u heeft uw eigen fanaccount. Oh, kijk daar toch. En bijvoorbeeld, kijk, hier heb je een plaatje met... Oh. Ik wanneer ik een 3 voor op mijn Engels proefwerk heb. Ik wanneer Rutger goed piano kan spelen. Ik word nog eens beroemd. Op mijn oude dag. En als jullie ook dit fanaccount willen volgen van Oma Miep, want het is gewoon geweldig, vind ik. Ja, vind ik ook leuk. Moet je even @OmaMiepFans volgen. Ja, erg leuk. Ja, heel erg leuk. Leuk zeg. Nou, bedankt meiden. Heel lief, heel erg lief van jullie. Ik had toch naar de kapper gemoeten. Zie je nou wel? Wat schrik zijn. Oma's blaadjes op de Oh ja, als spiekbrief. Alles is gevallen, maar de betekenis staat er niet bij, dus we weten het niet. Jongens, tegen niemand zeggen hoor. Want die onderwijzers en onderwijzers, die zijn helaas of misschien dood of doof of blind. Maar ja, spiekbriefjes. Ik heb ze wel eens gebruikt. Nou niet meer doen hoor, want ze zien overal cameraatjes. En ze zijn zo slim, die leraren en leraressen. Want die hebben dat... Nou, laten we eerlijk zijn, die hebben dat ook gedaan. Dus die weten precies waar de klepel hangt. Snap je? Maar had je dat woord zelf bedacht? Nee, dat is algemeen. Ja, maar dat is algemeen. Nee, maar of van Gaby, of had je die zelf? Nee, zelf. Heel trots. Ja, gaat het over draaien? Gaat ze overrijden dat ik een paar woorden van iemand anders heb? Ben jij al? Oma van der Man. Dat scheelt minstens 100 vent.
Ja. Ik bemoei me nergens mee. Oh, dat is opa. Dat is opa. Oh jee, opa die komt. Misschien weet opa nog een woord. Ja, opa, kunt u één woord met ons spelen? Dit is opa Wim trouwens. Lorgnetbril. Ja! Een lorgnetbril? Ja. Nee, Jan vergeet iets! Nee, dat is fout, dat hoor je net moet zeggen. Oh, en bril is het antwoord! Oh. Kom hier woord, boven, ik weet van niks! Ga maar weer naar oma. Zo, kijk. Dan moet je dit zeggen. Maar okay. Ja, ik wil wel wat laten zien, want ik heb een eigen boomgaard in de tuin. Zullen we dat anders op mijn andere kanaal doen? Als bonusvideo. Dan gaat u, mag u alles laten zien waar u trots op bent in de tuin. Oh, dat is voor een andere keer. Nee, dat gaan we nu wel filmen. Maar dat is een andere keer. Ja, dat als deze video 5000 duimpjes omhoog heeft, dan gaat oma ons vol trots haar tuin laten zien. Juist. Ja, maar niet zomaar een tuin, een moestuin, hè? Een moestuin. Ja, dus die komt dan online op youtube.com/Rutger. Maar dit was de 10 vertaal challenge. Ik hoop dat jullie het een hele leuke video vonden. En misschien dat we dit nog wel een keertje gaan doen. Dus als jij nog andere woorden hebt, ouderwetse of nieuwerwetse woorden, laat ze dan even achter in de reactie. Dan gaan wij ze verzamelen en dan kunnen we het misschien nog wel een keertje gaan spelen. Oeh. Nou, heel erg bedankt voor het kijken. Check ook even Denise haar YouTube kanaal. I am Denise. En nou ja, oma Miep kunnen jullie het... I am oma Miep! Voor oma Miep kunnen jullie het fanaccount natuurlijk volgen, oma Miep fans. En mij kun je ook volgen op Instagram, Twitter, en, maar het staat allemaal in de beschrijving, dus kijk er eventjes. En nou, heel erg bedankt voor het kijken. En wat tot zetten we dan, volgende. Oma? Tot de volgende Thursday. Tot de volgende Thursday! Yes! Doei! Doei! Nou, dan gaan we naar de moestuin, hè? Ja, naar de moestuin. Ik ben heel erg benieuwd. Oké. Ik ben benieuwd. Oh, ik heb alleen maar tomaatjes. Stop dit. Is dat leuk? Je hoeft niet zo nerveus te doen. Boeiend wat een ander van je denkt. Blijk gewoon jezelf, zelf, zelf. Want jouw like is meer waard dan van wie dan ook. Vind jezelf eens leuk, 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 leuk genoeg. Vind jezelf eens leuk, leuk, leuk.